HZ en de UCR in trek bij studenten ook vanuit het buitenland. I really enjoy the beach town vibes and I love the freedom of speech and freedom of thought that you have in the Netherlands. En verder in deze Zeeland nu. Hopen dat er toch nog eentje gaat. En subsidiepot zorgt voor run op begroeiing. Goedenavond. Bij de HZ in Vlissingen en het University College Roosevelt in Middelburg starten dit schooljaar meer studenten dan vorig jaar. Opvallend is dat veel buitenlandse studenten in Zeeland willen studeren. De UCR in Middelburg. Hier melden zich voor dit studiejaar een recordaantal studenten. Minder dan de helft daarvan is toegelaten, onder wie deze 3 gelukkigen. My name is Rosa. I'm from Russia, Moscow. My name is Anna. And you're from? I'm Canadian, but I lived my whole life in Hong Kong. Ik ben Vea, ik ben 19 jaar, ik kom uit Friesland, Leeuwarden. De UCR had flink ingezet op werving van studenten in het buitenland en is blij met de score van dit jaar. We hebben op het moment 210 geregistreerde studenten. Dat is goed, dat is ongeveer 20 meer dan vorig jaar en voor de zomer ongeveer 70 meer dan 2 jaar geleden. Dus we zitten goed in de groei. Het beleid is dat we flink inzetten op internationale werving. Dat is een deel van het hoger onderwijs dat Nederland echt gevonden heeft. Wij zijn daar ook echt gespecialiseerd in. Waarom willen die buitenlandse studenten zo graag naar Nederland komen dan? Nou, omdat Nederland ontzettend goed hoger onderwijs heeft. En Nederland ook natuurlijk universiteiten heeft waar heel goed Engels wordt gesproken. Dus we zijn eigenlijk een goed alternatief voor Amerika en het Verenigd Koninkrijk. Dat over het algemeen vergeleken met ons ook duurder is. En waar je zeker na Brexit ook niet altijd meer zo makkelijk inkomt. Maar er zijn ook nog andere redenen waarom voor Middelburg wordt gekozen. I really enjoy the beach town vibes and I love the freedom of speech and freedom of thought that you have in the Netherlands. I chose UCR because they were really cute and really supportive. I just really wanted to study liberal arts, but I didn't want to go to America or Canada. I wanted to stay closer to home, so Europe. And the Netherlands has a lot of liberal arts colleges, so that was my choice. Ja, de Beach Town vibe. Verslaggeefster Els Fokker, ja, UCR doet het dus goed, maar ook de HZ, hè? Veel meer studenten. Ook HZ verwacht groei dit jaar. We hebben gevraagd om een tussenstand, zou ik maar zeggen, voorlopige cijfers, maar die konden ze niet geven. Maar de groei zit hem vooral in de internationale studenten en studenten die deeltijdopleidingen gaan doen, zeggen ze. Dus het hoger onderwijs in Zeeland doet het dus goed, meer studenten. Maar hoe zit het met het middelbaar onderwijs, hè? Het Scalda in Zeeland? Scalda, ja, die verwachten, zien op dit moment eigenlijk toch minder inschrijvingen dan vorig jaar. Zo'n kleine 300. Maar ik moet benadrukken dat het voorlopige cijfers zijn. Er kan nog veel gebeuren de komende weken, zeggen ze. Maar toch houden ze wel rekening met minder studenten dit jaar. Omdat, ja, puur vanwege de bevolkingsopbouw, er komen minder Zeeuwse studenten van het voortgezet onderwijs af. Ja, dat zijn de voorlopige cijfers. Wanneer weten we echt wat meer? 1 oktober, dan weten we de definitieve inschrijfcijfers van alle Zeeuwse vervolgopleidingen. Els Fokker, dankjewel. Ja, dus ook een NS-staking vandaag. Het was bekend. Ook de Zeeuwse perrons waren leeg, zoals hier in Goes. Sommige reizigers hoopten dat er toch nog een trein zou rijden. Zoals vriendinnen Annelien en Amber. Ze hadden eigenlijk een dagje Amsterdam willen doen. Maar dat zit er helaas niet in. Nee, jammer genoeg niet. En nu? Nu wordt het Middelburg. Met de bus. Ook leuk? Ja, dat zeker. Maar toch jammer van Amsterdam. Werknemers van de NS voeren actie vanwege stuk gelopen CAO-onderhandelingen. Passagiers moesten dus op zoek naar alternatief vervoer en namen de auto, de bus of bleven een dagje thuis. Morgen zijn er ook nog geen treinen, want ook dan staakt het NS-personeel. Huizen in Vlissingen onder de 4 ton mogen alleen nog verkocht worden als de koper er zelf in gaat wonen. Dat wil de lokale partij POV, want zo wil de partij voorkomen dat huizen worden opgekocht voor de verhuur. En dat zorgt er onder meer voor dat jonge mensen nauwelijks een huis kunnen kopen in Vlissingen. In Amsterdam bijvoorbeeld is deze zelfbewoningsplicht al ingevoerd.
Een transferruil in de Zeeuwse voetbalwereld loopt zo hoog op dat de rechter eraan te pas moet komen. Voetbalvereniging Goes trok eerder dit jaar Royston James en Steve Schalkwijk aan. Schalkwijk scoort hier. Het duo tekende een contract bij Goes voor dit nieuwe seizoen, maar besloot toch alsnog bij Hoek te blijven, waar ze dus al voetbalden. Goes wil nu een schadevergoeding en stapt naar de civiele rechter. En de zaak komt dinsdag 13 september voor bij de rechtbank in Middelburg. Dit was eerst een normaal zebrapad, maar sinds zaterdagavond is het een regenboogzebrapad geworden. Iemand die heeft dit speciaal gedaan met verf voor Emma Smits uit Scherpenisse. Ik vind het hartstikke vet, kijk nou. Gewoon een regenboogzebrapad voor mij. Nou, lijp. Emma is bekend van het programma Au Pairs, waarin ze uit de kast kwam. Op Instagram vroeg ze zichzelf af waarom er geen regenboogzebrapad op Tolen was. Ik denk niet dat er een officieel zebrapad op Tolen komt. Voornamelijk door de gelovige gemeente hier ook, denk ik niet dat het er gewoon doorheen komt. Nou, iemand anders heeft hier dus wel op ludieke wijze voor gezorgd. De kleuren zijn alleen niet permanent. Oh shit! Nou, leuk toch, zo'n zebrapad? En in een reactie zegt de gemeente Tolen te verwachten dat het regenboogzebrapad vanzelf wegspoelt na een regenbui. Anders dan zal ze het uiteindelijk zelf weghalen. De oplettende kijker die ziet steeds meer groene daken in Zeeland. En dat komt omdat Zeeuwse gemeenten en ook de provincie subsidie geven voor het bedekken van daken met sedum. En dat is een soort vetplantje. Dat merkt ook hovenier Leendert Joosten, die bij Sandé Groen in Kamperland werkt. Hij klimt steeds vaker het dak op om het te vergroenen. Dat stijgt nog steeds, ja. Want ja, het is natuurlijk ook een beetje iets wat 8 jaar geleden, toen we ermee begonnen, nog redelijk onbekend was. Een beetje exclusief werk was. En nu is dat toch meer voor iedereen wat bekender. En ja, dan denken mensen, ja, dat moeten we inderdaad gaan doen. Volgens Joosten heeft een groen dak namelijk heel veel voordelen. Eén is natuurlijk dat je water opvangt. Wat natuurlijk belangrijk is, zeker tegenwoordig met die hoosbuien ook. Een tweede punt is natuurlijk, eigenlijk verlengt het de levensduur van je dak. Want je beschermt eigenlijk heel de dakfolie. Het zorgt ook voor isolatie, qua hitte en koude. En natuurlijk als laatste nog even, het is natuurlijk goed voor de natuur, voor de biodiversiteit. Er komen allerlei bijtjes op af, die plantjes bloeien ook, je ziet het eigenlijk al. Dus dat is ook nog een pluspunt. De provincie deelt deze mening en heeft daarom besloten om subsidie te verstrekken aan particulieren als stimulans. We vinden groene daken ontzettend belangrijk, omdat we allemaal merken dat het weer verandert. Als er hoosbuien zijn, dan komen ze ook echt met flinke bakken uit de lucht. En als er hittegolven zijn, dan is dat ook echt heel erg warm in de stad. Nou, en daarom zeggen we van nou laten we nu subsidies verlenen voor groene daken. Want groene daken maken dat het koeler is in het gebouw. En ook dat het water, als het dan met hoeveelheden de lucht uitkomt, ook makkelijker afgevoerd wordt. Er zitten wel bepaalde voorwaarden aan vast. Zo moet het bedrijf gecertificeerd zijn en in het bezit van een keurmerk. Joosten vindt dit een goede ontwikkeling. Dan kan je toch aantonen dat je kennis van zaken hebt en dat het op de goede manier ook gebeurt natuurlijk. Zo is het bijvoorbeeld erg belangrijk dat bij de aanleg van een groen dak altijd gebruik wordt gemaakt van sedums, oftewel vetplantjes. Dit is een ontzettend sterk plantje. Die kan ontzettend goed tegen droogte. En dat is natuurlijk belangrijk, want op zo'n dak zou je hier iets anders planten. Er is eigenlijk niks wat het hier zou overleven. Dus tenzij je een veel dikkere laag substraat hebt, maar dat betekent natuurlijk ook dat je dak er ook voor gemaakt moet zijn. Maar in principe kan dus iedereen in aanmerking komen voor subsidie. We hebben een totaalbudget van €100.000. De voorgaande jaren laat zien dat het echt heel gewild is. Dus nogmaals, als je ideeën hebt daarover, maak ze concreet en doe je aanvraag. Joosten hoopt in elk geval nog veel groene daken aan te leggen. Het geeft hem namelijk veel voldoening om een bijdrage te leveren aan het milieu. Ja, dat is hartstikke leuk werk. Het enige nadeel is, je moet alles naar boven sjouwen. Het blijft maar zomers weer in Zeeland. Dat is natuurlijk fijn voor de toeristen. Maar toch wat minder voor de boeren en de tuinliefhebbers. Al was er vandaag wel wat bewolking. En ook de rest van de week lijkt droog te blijven. Misschien in het weekend wat buitjes. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.